belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Koningsdag 2022 is uitgebreid gevierd op Curaçao. Het was vooral een drukte van belang in Punda. Veel mensen kwamen bijeen om de 55ste verjaardag van koning Willem-Alexander te vieren. Er werd alleen weinig rekening gehouden met de coronamaatregelen, zo zeggen critici. Veel mensen kwamen dicht op elkaar zonder mondkapjes. De Curaçaose parlementariërs zijn afgelopen dinsdag unaniem akkoord gegaan met een motie waarin de regering wordt verzocht om enkele cruciale punten van consensus Rijkswet COHO te heronderhandelen. De parlementariërs vinden dat op dit moment de invloed van de Nederlandse minister van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties in het COHO te groot is. Het COHO staat voor het Caribisch Orgaan voor Hervorming en Ontwikkeling. Ook stellen de staten dat een gedefinieerd kader van financiële investeringen ontbreekt. Die investeringen zijn noodzakelijk voor de economische ontwikkeling van Curaçao. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais da comunibo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, Aqualectra su centro de cliente wordt klapa servibo na momento como ta kumini abo. Minister van Justitie Shelton Hato heeft onlangs een bezoek gebracht aan Suriname. Daar sprak hij onder meer met de president van Suriname, Santokki. Namens de minister-president van Curaçao, Kilma Pik Pisas, heeft Hato de president van Suriname uitgenodigd. Santokki op zijn beurt zegt dat hij graag de banden met Curaçao wil aanhalen. Het zou goed zijn als er meer en nauwer contact tussen de twee landen is. Aldus president Santokki, die graag op bezoek wil komen hier. De Belangenvereniging voor de toeristische sector op Curaçao is tevreden over de bezettingscijfers in afgelopen maart. Tjata en Kasha zeggen dat ze een goede maand hebben gedraaid. De kleinere vakantiehuizen en accommodaties realiseerden een bezetting van 77,14%. De grotere hotels behaalden een bezetting van 69,2%. Vergeleken met vorig jaar is dat wat de hotel betreft erg hoog. Maar als we de hotelbezetting van maart 2019 met nu vergelijken, is het nog steeds 7% minder, aldus Tjata. Gouverneur Lucille George Wout heeft gisteren ter ere van Koningsdag een videoboodschap gehouden. Ze stelde daarin dat de pandemie, die Curaçao de afgelopen jaren zo in de ban heeft gehouden, onder controle lijkt. Maar de maatschappelijke gevolgen daarvan ondervinden we nog steeds, aldus de gouverneur. De pandemie heeft onze economische basis stevig aangetast en heeft de zwakke plekken, vooral in sociale en economische zin, aan het licht gebracht. Volgens gouverneur Lucille George Wout waren de gevolgen van de crisis nog vele malen erger als we de band met het Koninkrijk niet zouden hebben. Er is onlangs ingebroken in een restaurant in Santa Helena. Dat is de 5e keer in korte tijd. Deze keer kwamen de inbrekers binnen via het dak. Eenmaal binnen hebben ze verschillende flessen limonade en alcohol gestolen. De politie onderzoekt de zaak en wil vooral weten waarom specifiek dit restaurant elke keer slachtoffer is van diefstal. De Curaçaose voetbalbond FFK heeft een nieuwe voorzitter. Dat is Ramiro Griffith. Hij volgt Shaheen El Hage op, die begin maart opstapte. Afgelopen dinsdag werd Griffith gekozen tijdens een algemene ledenvergadering. Er waren 4 kandidaten voor de functie. Maar de meeste stemmen gingen naar de oud-profvoetballer Ramiro Griffith. Zijn termijn duurt 19 maanden en dat komt omdat El Hage midden in zijn zittingstermijn is opgestapt. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.